In Burgum beginnen bewoners van de markt de dag met koffie en gebak. Net speciaal vanwege Prinsjesdag, maar wel een mooi moment om het er even met elkaar te hebben. Een bakje koffie en een gebakje en we praten even mee. Ja, net door de buurt, maar door allerlei problemen in de wereld. Die problemen en zorgen lib je wel aan tafel in de pleats. Bijgelijk zo de hege energieprijzen. En boodschappen die het heel die duurder worden. Nou, ik denk van een hele grote mensen dat het bijna net meer te betalen is. En dat is avond hier in de groep ook wel zo gewoon. Ja, goed. Dan moet je het betalen kennen. En als je het net betalen kent, ja, dan is het een groot probleem. Ondernemer Eelke Duursma maakt het hem grote zorgen. Specifiek over de toekomst van de horeca in de regio. Ik ken de verhalen van bedrijven, ondernemers die gewoon echt op omvallen staan. En waar het persoonlijk leed en het familieleed gewoon heel groot is. Ja, dat is dramatisch. Want eerst wie de corona, doe personeelskrapte en nu weer de hege energieprijzen. De energierekken van Duursma is vertrijevoudigen en dus binnen maatregels nodig. De frituren die gewoon letter aan. Voorheen met jou wachten de schimmakste begon een kachel naar 90 graden. Nou, mij kwam er afspraken maken. Nou hier de kachel om jou te zien naar 90 graden. Dus al je van die hele lietse dingetjes. Dat zijn dan ingrepen die kun je zelf doen. Wat maar de oorlog doen? Ja, de overheid zal de belastingen op energie enorm verlegen moeten. Of ik zie ze maar van voor het bedrijfsleven, dit is het maximale wat er gebeurt. Dat gewoon horecazaken omvallen zullen is net vat te komen. Maar als het kabinet rap met maatregels komt, is er nog hoop voor de sector. We kunnen nog wel een 80% redden als we op heel korte termijn maatregelen nemen. En heel korte termijn betekent tussen nu en heel oktober bepalen we het waaien en vanaf 1 november invoeren. En net eens een keer midden 2023 nog eens een keer komen.